Tientallen politieinvallen in Zeeland en opvallend veel leerlingen geslaagd dit jaar. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Het hoge woord is eruit. Er komt dit jaar geen kustmarathon. De organisatie heeft dat besloten omdat er geen zekerheid is dat de 1,5 meter maatregel begin oktober is afgeschaft. En daardoor kan het evenement niet verlopen zoals normaal. En een aangepaste versie, dat wil de organisatie niet. Een kustmarathon zonder publiek en met niet alle onderdelen. Dat kan niet volgens de organisatie. En omdat ze een veilig evenement willen, hebben ze dit loodzware besluit moeten nemen. Die beslissing die hebben we niet zomaar genomen. Daar hebben we echt heel zorgvuldig over nagedacht. Alle opties goed beoordeeld. Maar uiteindelijk een beslissing genomen dat zoals het nu kan, dat niet is de kustmarathon die wij graag willen en zoals we het ook al 17 jaar doen. Ja, hij ging altijd, het was een automatisme. We hebben wel eens een keer vergaderd omdat het stormde. Van ja, hoe nu en wat kunnen we? Daar hadden we altijd noodscenario's voor. Maar voor dit soort dingen heb je geen scenario. En dan moet je dit, gewoon op een juiste tijd moet je die beslissing nemen. En dus zal het hier in de Langstraat in Zoutelanden in oktober een stuk rustiger zijn. En dat wordt gek. Het doet wel heel veel zeer. We weten zelf natuurlijk ook niet wat we gaan doen. Anders ben je natuurlijk maanden in voorbereiding en is dat het hoogtepunt. Dus dat zal heel raar zijn. Tim Pleijten won vorig jaar de kustmarathon en hij had heel graag zijn titel willen verdedigen. Maar hij begrijpt dat dat even niet kan. Ze hadden eerst gezegd we maken het half juni bekend. En ik begrijp ook dat ze toen hebben uitgesteld om de persconferentie eigenlijk af te wachten. En er kwamen heel veel versoepelingen. Maar ze hebben wel gezegd evenementen mogen weer, maar de 1,5 meter regel moet in acht worden genomen. En ja, de organisatie had eigenlijk al gezegd dat is voor ons bijna niet te doen. Natuurlijk met de deelnemers, maar ook het publiek en dan de finishplaats en de startplaats wat natuurlijk best klein is. Dus ja, ik vind het een logische beslissing. Voor iedereen die een startbewijs heeft, geen paniek. De startbewijzen van dit jaar zijn volgens de organisatie gewoon geldig voor volgend jaar. Dit jaar zijn er opvallend weinig leerlingen gezakt in vergelijking met andere jaren. Dat blijkt uit een rondgang van Omroep Zeeland. Door de coronacrisis zijn de eindexamens vervangen door schoolexamens, die voor de crisis al zijn afgenomen. En normaal zakt bijna 10% van de leerlingen. Dit jaar is dat maar 0,5%. En dat roept de vraag op: hebben geslaagden dit jaar niet te makkelijk hun diploma gekregen? Het Ostrea Lyceum in Goes. De afgelopen jaren zakten er op deze school gemiddeld 40 leerlingen. Dit jaar maar 2. De school schrijft het lage percentage toe aan één groot voordeel: minder stress. Als je een 5,5 staat voor een aantal vakken en je moet dan ineens een eindexamen maken waar je op 3 onderdelen afgerekend gaat worden, dus 5,5 gemiddeld, een 6 op je eindlijst, dat soort zaken, dan is dat best wel een zware kluif voor sommige kinderen. En dan loopt de druk best wel op. Het ontbreken van een centraal examen heeft geholpen voor veel leerlingen. Hiervoor in de plaats kwamen extra toetsen. Voordeel daarvan was dat het cijfer alleen maar beter kon worden. Na eer en geweten krijgen ze dat diploma. En dat is gewoon een verdiend diploma voor allemaal. Al die 98 of 100% die er in die school zit. Ook het Landelijk Actiecomité Scholieren, kortweg LAX, wil niet spreken van een coronadiploma. Ook zij schrijven het hoge slagingspercentage toe aan de lage stressfactor. Volgens het LAX hebben geslaagden voldaan aan alle normen voor dit diploma. Het zijn juist de omstandigheden die dit jaar anders waren. Want bijvoorbeeld niet meer in die laatste weken nog even een paar uur les verplicht op school. En ook geen afleiding bijvoorbeeld op feestjes. Het LAX verwacht dan ook niet dat deze lichting geslaagden in de toekomst problemen krijgt door bijvoorbeeld dat ze als minderwaardig worden aangezien. Het LAX hoopt dat juist door deze cijfers kritisch wordt gekeken naar het centraal eindexamen. Scholieren die door de coronacrisis geen gebruik konden maken van een busabonnement krijgen hun geld terug. De provincie trekt daar €365.000 voor uit. Sommige gezinnen kunnen tot wel €1.700 terugkrijgen. Het gaat hierbij dan vooral om scholieren die normaal gesproken lange stukken met de bus reizen, vanuit bijvoorbeeld de Kop van Schouwen of Tolen. De provincie wilde niet de landelijke discussie over de OV-compensatie afwachten, maar nu handelen omdat er veel vragen binnenkwamen. Zeeuwse jongeren drinken meer dan hun leeftijdsgenoten in de rest van het land. Dat blijkt uit onderzoek van de GGD en het RIVM. 59% van de Zeeuwse jongeren heeft wel eens alcohol gedronken en dat is 10% hoger dan het landelijk gemiddelde. En ruim een vijfde van de Zeeuwse jongeren is een zogenoemde binge-drinker. En dat zijn jongeren die de afgelopen 4 weken een keer 5 of meer glazen alcohol achter elkaar hebben gedronken. En dat laatste gebeurt vooral in Tolen, Sluis en Noord-Beveland. De politie heeft op 30 plekken in Zeeland invallen gedaan. En dat heeft allemaal te maken met een groot onderzoek naar cocaïnehandel. Via de haven in Vlissingen zouden de drugs binnengesmokkeld worden.
Er werden invallen gedaan in meerdere plaatsen, zoals Goes, Middelburg, Vlissingen en hier in Wolfhardtsdijk. Daarbij werden in totaal 9 mensen gearresteerd. Ook zijn er bedrijven doorzocht in de havens. Het ging om een grootschalige actie. De reeks invallen van afgelopen nacht en de vroege ochtend maken deel uit van de operatie Portumus. De politie is niet zozeer direct op zoek naar drugs, wapens of geld, maar vooral naar informatie. Welke criminele netwerken zijn er actief met de import van cocaïne in de havens van Vlissingen? Ja, natuurlijk als we geld en drugs vinden gaan we dat ook in beslag nemen. Maar we willen vooral criminele netwerken die in de haven actief zijn in kaart brengen en daar informatie over vergaren. Wat is de aanleiding voor deze actie? Er zijn de laatste tijd meerdere drugsvondsten gedaan in de haven van Vlissingen. Maar waarom nu net deze actie vandaag? Nou, vandaag komen eigenlijk meerdere deelonderzoeken van de recherche samen in operatie Portunus. Al die onderzoeken zijn gebundeld en naar aanleiding van al die informatie die we al hadden in die onderzoeken is deze actie voortgekomen. De haven is groot, er gaan heel wat containers in en uit. Verwacht de politie dat u met deze actie de import van cocaïne echt een slag heeft toegebracht? Nou, dat zal verder onderzoek moeten uitwijzen. We hebben in ieder geval 9 mensen aangehouden die we wel echt verdenken van betrokkenheid bij die import van cocaïne. Dit onderzoek duurt nog voort. Dit is eigenlijk een start. Het onderzoek loopt al wat maanden, maar zal nog maanden gaan duren. Wat ons betreft een eerste slag. Dat het de politie serieus is, blijkt wel uit het aantal mensen dat aan de operatie mee heeft gedaan. 400 in totaal. Nog nooit gingen er zoveel Zeeuwse uien de wereld over als het afgelopen uienseizoen. Vroeg in het seizoen was er al veel vraag uit landen in Zuid-Amerika en Azië. Landen die normaal zelf uien exporteren. En dat zorgde er mede voor dat de sector een absoluut record haalde. 1.125.000 ton. Dan moet je denken aan ongeveer 43.000 vrachtauto's. Als je die vanaf zeg maar Zierikzee op een rijtje zet, dan kom je voorbij Milaan uit als je die bumper aan bumper zet. Dus dat is inderdaad een heleboel. Veruit het grootste deel gaat overigens per schip weg, maar ja, dat zijn er nogal wat. 80% van die Hollandse uien wordt in Zeeland verwerkt. Ze gingen in totaal naar 130 landen. Enerzijds zie je dat de wereldbevolking wereldwijd groeit, dus de vraag toeneemt. Maar wat je ook ziet is klimaatinvloeden en daar heeft Nederland enorm van geprofiteerd. Wat je bijvoorbeeld zag is Brazilië, maar ook vanwege misoogst in India, dat die andere landen niet konden beleveren. Nou, in dat gat springt Nederland en daardoor hadden we echt een top export. Een goede export is belangrijk voor een stabiele prijs van de uien. En dat is weer goed nieuws voor de boeren. Het begon met ongeveer een dubbeltje, iets daarboven. Het is opgelopen, heel langzaam opgelopen richting de 15, 16 cent, 18 cent. Op de duur zelfs heel even een piekje van 30 cent, maar dat was maar echt een paar weken. Voor ons is de opbrengst natuurlijk, die wordt bepaald door prijs maal kilo's. En de redelijke prijs met redelijke kilo's geeft natuurlijk een aardige opbrengst, maar niet een opbrengst waarvan je zegt van ja, kijk, daar kunnen we mee vooruit. Dus we hadden wel wat meer gewild, maar dat lag eigenlijk voornamelijk aan de opbrengstkant. Want de Zeeuwse zomermaanden zijn de afgelopen 2 jaar erg droog. En dat is nu net de periode waarin de uienplant het hardste groeit. Voldoende regen geeft een betere opbrengst en Nederland is toch heel afhankelijk van de export. Dus de prijs wordt niet altijd heel erg beïnvloed door de hoeveelheid die hier is, maar meer door de vraag van buitenaf. En ja, dan moet je gewoon een goede opbrengst kunnen halen. En wij kunnen hier op Schouwen-Duiveland niet beregenen, terwijl het zoetwater uiteindelijk halverwege de Grevelingendam ligt. Dus het zou natuurlijk heel mooi zijn dat we in de toekomst daar wel over kunnen beschikken. Een nieuw record volgend jaar is niet waarschijnlijk. Ook dit seizoen valt er tot nu toe veel te weinig regen. Potentie voor een hoge opbrengst die is er eigenlijk nu al niet meer. 2018 was extreem droog, 2019 was eigenlijk ook droog, maar was de structuur van de grond wel wat beter, waardoor we een redelijke opbrengst hadden. 2020 begon eigenlijk weer extreem droog met hele lage luchtvochtigheid, waardoor het zaad moeizaam gekiemd is en waardoor we veel percelen met open plekken zien en waar eigenlijk te weinig planten staan. Deze bijvoorbeeld, die zijn nog later, kijk die is nog heel laat, maar ja, dit wordt natuurlijk niks meer. Hè? En dat betekent dus dat de wereld het volgend jaar met minder Zeeuwse uien moet doen. In het eerste halfjaar van 2020 zijn er in Zeeland al meer mensen omgekomen bij een verkeersongeluk dan in heel 2019. 12 verkeersslachtoffers waren er de afgelopen 6 maanden. In 2019 waren dat er in een heel jaar 11. Vooral de afgelopen maand, juni, was een slechte maand met maar liefst 4 dodelijke ongelukken.
De schade die de Zeeuwse recreatiesector in het voorseizoen heeft opgelopen door de coronacrisis bedraagt ruim 100 miljoen euro. Dat blijkt uit een onderzoek van het kenniscentrum Kusttoerisme. Zowel de verblijfsaccommodaties als de dagattracties kregen de afgelopen maanden zware klappen. Er is een groot verschil tussen hoeveel schade de verblijfsaccommodaties en de dagrecreatie de afgelopen maanden hebben opgelopen. Je ziet dat allebei hebben het heel zwaar gehad in het voorseizoen. Met name de lockdown, het verbod op toeristisch overnachten, was heel heftig voor de accommodaties. Echt tot 100% omzetverlies natuurlijk in mei, april. De dagattracties hebben ook een heel zwaar voorseizoen gehad. Alleen het effect voor de dagattracties duurt veel langer. Zij hebben echt te maken met alle beperkingen van de 1,5 meter samenleving, waardoor mensen gewoon veel minder gasten kunnen ontvangen. Een van de ondernemers die het momenteel zwaar heeft is Jacqueline van Mil, eigenaar van rondvaartboot De Onrust in Burgsluis. Tot 1 juni hebben we stilgelegen, dus tot 1 juni hebben we geen inkomsten gehad. En we hebben nu heel veel geschilderd, heel veel geschuurd. Sommige mensen zeggen, oh, je hebt lekker lang vakantie gehad. Nou, ik had veel liever heel hard gewerkt. Dat had veel minder energie gekost dan al deze onzekerheden waar we nu nog in zitten. Tot op heden denken we ongeveer dat we rond de €350.000 in omzet verloren zijn. Een deel daarvan gaan we wel weer terughalen, vermoeden we later dit jaar. Dus onze prognoses zijn wel positief. Maar dat is wel waar we rekening mee houden. Dus een winst zal er dit jaar niet in zitten. Er is in het onderzoek ook gekeken naar de prognose voor de rest van het jaar. Rekening houdend met de 1,5 meter samenleving. Het verlies uit het voorseizoen gaat niet meer goed gemaakt worden bij de verblijfsaccommodaties. Dus zij gaan echt met een min afsluiten aan het einde van het jaar. Het zal geen tientallen procenten zijn, maar de marge gaat eraan. En dat betekent dus ook dat gelijk het investerend vermogen weg is. Want ja, investeren doe je vanuit het geld wat je verdient in voorgaande jaren. Als ik kijk naar de dagattracties, dan zijn de verhalen nog wat somberder. Daar gaat het echt om behoorlijke verliezen over het hele jaar. Veel ondernemers hopen hun omzetverlies in de rest van het jaar goed te maken. Dat moeten we dan proberen van de zomer bij elkaar te harken. Maar echt grote aantallen kunnen we niet draaien, omdat we met die 1,5 meter zitten. Dus ja, je kunt ook niet. Normaal gesproken nemen 150 personen mee en dat gaat ook. Ja, nu zitten we op de helft of soms wel minder. Ja, dat is lastig. Ik vermoed zelf dat we uiteindelijk met 20% omzetverlies het jaar gaan afsluiten. Daar hou ik ongeveer rekening mee, 20-25%. Nogmaals, geen winst. En onze investeringscapaciteit is natuurlijk volledig verdampt. En dat vind ik eigenlijk het meest schrijnende. Dat eigenlijk de plannen die je had gemaakt, wij hadden voor dit jaar ongeveer €350.000 aan investeringen gepland. Die zullen toch een paar jaar langer moeten wachten. Ondanks de sombere cijfers zegt 2/3 van de ondernemers erop te vertrouwen dat ze de coronacrisis overleven. Als de huidige maatregelen voortduren tot volgend jaar zomer, dan twijfelt bijna de helft over het voortbestaan van hun bedrijf. De Statenfractie van de SGP wil dat Zeeland op de een of andere manier het geld terugkrijgt dat is geïnvesteerd in het bouwen van een testcentrum voor getijdenturbines in de Grevelingendam. Zeeland heeft daar bijna €4 miljoen in gestoken en het project is deze week stilgelegd. De projectontwikkelaar heeft geen geld meer om door te gaan en de vergunning is ingetrokken. Het centrum had Zeeland op de kaart moeten zetten op het gebied van waterkracht en getijdenenergie. Achter de schermen wordt er hard gewerkt aan een plan dat ervoor moet zorgen dat alle gemeenten langs het Veersemeer dezelfde regels hanteren voor nieuwbouw langs de oevers. Maar door de coronacrisis heeft die besluitvorming vertraging opgelopen. En de Zeeuwse PvdA vreest nu dat dat kan leiden tot rechtsongelijkheid. En dat is vervelend voor ondernemers die aan de slag willen. Bastiaan van het Westeinde is boer in Wolvaartsdijk. Hij wacht met smart op de nieuwe gebiedsvisie Veersemeer. Dat gaat bepalen of ik mijn plan kan uitvoeren of niet. Van het Westeinde wil natuurvriendelijke huisjes bouwen op zijn grond. Maar hij krijgt geen toestemming van de gemeente Goes. Die wil eerst de nieuwe Veersemeervisie afwachten. En die heeft door de coronacrisis vertraging opgelopen. Ja, dat is wel vervelend. Maar tuurlijk, maar ja, er is niks aan te doen. Even verderop in Arnhemuiden gaan de plannen voor bijna 900 vakantiewoningen in het nieuwe waterpark Veersemeer gewoon door. De gemeente Middelburg is soepeler dan Goes en dat voelt niet goed. Ja, dat voelt wel een beetje oneerlijk natuurlijk. Want het is ook best wel een fors park. Maar ja, kijk, iedere gemeente heeft zijn eigen orgaan om daar een beslissing over te nemen. En Goes heeft daar de beslissing genomen om de Veersemeervisie af te wachten.
Volgens PvdA-statenlid Eddy Heerschop leidt de vertraging van de Veerse-Meervisie tot een vorm van rechtsongelijkheid. Nou ja, op het moment dat je in de gemeente Middelburg aanklopt met een plan en men neemt het daar wel in behandeling, dan heb je wel recht op de regels zoals die in de oude Veerse-Meervisie liggen. Op het moment dat je in Goes aanklopt en Goes neemt het niet in behandeling en neemt het pas na 1 augustus in behandeling, dan gaan de nieuwe regels van de nieuwe Veerse-Meervisie gelden. Dus dat is een vorm van rechtsongelijkheid. En de gebiedsvisie laat nog even op zich wachten. Volgende week staat het eerste deel van de visie op de agenda van de Provinciale Staten. En de verwachting is dat er oktober volgend jaar een verordening is waarmee gemeenten concreet aan de slag kunnen. En tientallen boeren hebben vrijdag aangifte gedaan van dierenmishandeling tegen minister Schouten van Landbouw. Aanleiding is het plan van de minister om veevoer met minder eiwitten verplicht te stellen, om zo de uitstoot van stikstof te verminderen. Aangifte doen gaat niet te ver volgens de boeren. Ik vind dat ze dat wel verdient, van ze gaat zorgen voor dierenleed en dat beseft ze gewoon echt niet. Verwacht u dan dat de politie er iets mee gaat doen of is het vooral een signaal wat u af wilt geven? Het is sowieso een signaal en het zou wel heel mooi wezen dat de politie er inderdaad wat mee ging doen. Dat zou geweldig wezen. De politie beschouwt de aangifte net als elke andere die binnenkomt. Als er niets verandert moeten de boeren het veevoer vanaf het najaar aan gaan passen. En de motie om de Westerschelde-tunnel tolvrij te maken is in de Tweede Kamer weggestemd met 67 stemmen voor en 77 tegen. Ook de 5 Zeeuwse Kamerleden stemden tegen de motie. De stichting Tunnel Tolvrij is teleurgesteld over de uitslag, maar is al bezig met vervolgstappen waarbij er gedacht wordt aan een gang naar de rechter. En een opmerkelijk moment tijdens de raadsvergadering van de gemeente Terneuzen. Een groot deel van de oppositiepartijen verliet boos de vergadering, omdat ze naar hun mening niks meer in te brengen hadden. Op de agenda stond de financiële toekomst van de gemeente en in de ogen van de oppositie had de coalitie alles al dichtgetimmerd, waardoor er weinig overbleef om over te discussiëren. Dus de rol van de oppositie is hier in het gunstigste geval die van het 5e wiel aan de wagen. De pap is al gestort door de coalitie. Een van die principes is dat men te alle tijden ook aandacht heeft voor de minderheid. Dit principe wordt smadelijk geschonden. Ik heb de vergadering nog niet gesloten. Ik wil u indringend vragen om nu even met de fractievoorzitters bij elkaar te komen. De heer De Kraker, heeft u het gehoord? Ik wil graag met de fractievoorzitters even samenkomen. Ja. Ik schors de vergadering. En een bemiddelingspoging direct na de vergadering liep op niks uit, waardoor er vrijdag aan het einde van de dag een tweede gesprek volgde. En hoe dat is afgelopen is terug te vinden op onze site. En daar vindt u ook al het andere Zeeuwse nieuws. Fijne avond voor nu en tot morgen.